Wij zijn hier op Schiphol en vraag ons niet hoe het mogelijk is, maar... Als enige krant ter wereld is de fakkel aanwezig bij de aankomst van de nieuwe Rood-Chinese ambassade in Nederland. Ja, maar wat is nou die nieuwe Rood-Chinese ambassadeur dan? Want ze lijken alles op elkaar, hè? Nee, dat is een vooroordeel, hè? Dat zouden we laten vallen als Verenigde Naties. Oh ja, sorry. Good evening, sir. We are glad. Cold weather tonight. Did you enjoy your meal that was served on the plane by the stewardess? Volgende rondje is voor mij. Maar spreekt u onze landstaal? Mankeer jij wat aan je oren dan? Ik weet hem dat Chinezen pientere mannetjes zijn en snel leren, maar u wel de kroonspannen. Ja, Rotterdam, hè? Jaren 50, 7 jaartjes katenrecht. Leuke tijd. Dus u kent Nederland al zo'n beetje? Ja, in grote trekken heb ik het wel in mijn... In mijn kanus. Jullie zijn een volk van hoeiers... Hoerenpooiers, matrozen, kasteleins en dominees. En na de bikke cement lezen jullie voor uit de grote zwarte boekie. Kom. We presteren heus nog wel wat meer in dit kleine kikkerland, hoor. Ja, jullie slaan die kleine koters van je in houten blokken met de poten, weet je wel. En als ik maar kwaad maak... En kan jij een schop voor je... Een schop voor je kleerleier krijgen. Onze 7,5 Yinmin Pao geldstukken passen trouwens in jullie automaten. Kun je in een kroket vertrekken. Of een tulp op hol. Ik vind dit soort kennis toch wel een hele smalle basisbul voor de toekomstige economische en culturele betrekkingen, zeg. Neem me nou niet kwalijk. Rot me gauw op. Wat moeten we nog meer weten dat elke Hollander accordeon speelt? De zaakjes. Of in de Chinatown bar op Katendrechter werkte toen zo'n groot blond stuk. Kennen jullie die toevallig? Pilsie eten ze. Dat riepen ze tenminste altijd tegen de Pilsie. Nee, ik heb helaas niet de eer. Oh, dat kunnen wezen. Het zou toevallig wezen, want er zijn al zoveel Chinezen. Ik zeg net tegen zijn en tegen zijn... Het is maar dat de Chinezen ze goed kunnen kezen, anders zouden er nooit zoveel Chinezen wezen. Heren, hoogste tijd. Wij zetten dit exact zo in de krant, als u dat maar weet. U hebt een volkomen onvolledig, sterk vertekend beeld van Nederland. Mag wij ook eens een keertje?